bal had dat niet. Dat al in de hooit. Hij moet 20 keer goed zijn. 1, 2. Maar jongen, Je kunt niet spreken. Het is al 5 keer in totaal. Ja, met die strengtesten zijn we hier. 1, 2, 3, 4, 5. 2 keer in totaal. 20 keer in totaal moet zijn. Jij moet het antwoord, niet te veel. Je moet het Steven. 1. Er is nog 10. Dat is toch allemaal niet schuldig dat we allemaal dit doen. 4, 3, 4, ho, nog 7 keer snow. Wat groot. Zo goed, Zo veel te weer. Zo goed, Zo goed. 1, 2, Ah, kan ik je filmen jongens? 5 keer. Ja, die filmen gaat toch zeker geen foto's doen. Ah, ben ook aan het filmen, hè? Hé, het is allemaal hoe vast, man. Ja, ga maar uit. Verder het, ja. 3. Nog 2 keer, nog 2 keer. Helemaal, omdat hij zo 2, 1, 2. 4. Ja, Goed hoor.